Die lijst die we kregen, zei ik, dus dit wil ik inraken te doen. Ik wil meer weten, jullie me kunnen bieden. Waarom wij ons ZZP'er? Nou, waren onze leidinggevende? Nergens, we moesten alles hier overnemen. Dankjewel, Peter. Wij willen wel graag weten dat die basis aanwezig is bij de hulp. Het is gewoon ronduit schandalig hoe wij omgaan als samenleving met de zorg. Ik vind het ook heel erg schandalig en triest dat de twee verantwoordelijke wethouders van deze stad, dat die er niet zijn. Hans Kokke en Erik de Ridder hadden hier gewoon bij moeten zijn. Ja? Het betekent namelijk inderdaad wat er net gezegd werd. Het is niet alleen een probleem van de zorginstanties, het is ook een probleem van de maatschappij. Het is nou eenmaal zo, zorg kost geld en zorg kunnen we niet zonder. Het is fantastisch om te horen dat mensen zeggen, cliënten noemen ze wel eens, of klanten, dat maakt niet zo gek van uit. Het is zo belangrijk dat we dit als maatschappij gewoon door laten gaan. En daar hoort een prijs bij, een normale, fatsoenlijke prijs. Het is belachelijk inderdaad, ik hoor echt 500 euro netto per maand minder verdienen. Hoe moet je dat doen? Heel veel mensen in de zorg zijn alleenverdiener. En zorg dat je de volgende keer gewoon met z'n allen bent. Dus neem je collega's gewoon mee. En we blijven doorgaan tot het geregeld is. Nee. Dat is gewoon, wij hebben gezegd, we geven iedereen een contract tot 31/12 van dit jaar. Maar geregeld is, gaan we naar 15 keer. Als de CO helemaal geregeld is, dat is sowieso een onderhandeling loopt, dan gaat het niet meer om die schalen, is er na een algemene maat. Ga ze allemaal zien. Dit is wat jullie waard zijn. Punt 2. Sociale voorzieningen.